Ik vraag me trouwens af. Ah, ja. Ieuw. Wil je hem ook even? Nee, oh, nou. Lekker hoor. Wat zit er in de la... Oh, dat is een heel ordinair liedje. Oh, jij kan hem heel goed hebben. Smaakt naar Jetske. Ja. Smaakt naar lipgloss. Even kijken wat voor mythes dingen nu weer in de la zit. Even kijken. Oh, kijk eens even. Een wat? Een tennisracket. Nou, dat hebben jullie mythes goed gezien. Kijk eens even, Jets, een prachtig tennisracket. Oh, leuk. Ja, leuk hè? Ja, zit je ook leuk op tennis? Ja, zeker. Ik zit ook op tennis, ja. Wil je tanden terug? Ja. Ja, die ga ik dan even zo meteen door Frederik laten poetsen. Ja, zou ik even laten doen. Nou. Zeg, dit tennisracket is van Shema. Kom eens even naar beneden, Shema. Shema. Ah, daar is ze. Kijk. Hey, Shema. Hoi. Hi, dit is jouw racket, hè? Ja. Nou, pak hem maar vast. Zo, volgens mij heb je een hartstikke leuke tenniswens. Ja, ik wil met Rus tennissen. Rus? En niet zomaar een Rus uit Rusland? Nee, dat is een Nederlandse tennister. En hoe heet ze van de voornaam? Arangska. Ja, Arangska. En nou, laat nou het toeval zijn dat zij hier is. Vet. Wij gaan jouw wens vervullen. Dankjewel. Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik een groot applaus voor niemand minder dan Arangska Rus. Oh, ja. Hi, Arangska. Hi. Shaima. Hi. Spreek je naam? Je schrijft je naam heel moeilijk. Hoe spreek je het nou goed uit? Als Arangska. Arangska. Dus jij zei het goed. Daar sta je dan. Naast je, nou ja, ik sta ertussen, maar ga er maar even lekker naast staan. Naast jouw grote idool. Ja. Hoe voelt dat? Prettig. Ja, hè? Ik heb er wel een beetje een kleurtje van. Ja. Jij bent niet de eerste, de beste. Want volgens mij sta jij op dit moment op de wereldranglijst nummer 67, als ik het goed heb. Ja, dat klopt, ja. En Roland Garros ging ook niet verkeerd. Hoe is het daar gegaan? Daar had ik vierde ronde en Wimbledon de derde ronde. Kijk eens eventjes aan. En gewoon nog lekker aan trainen. Ja, zeker. Ja. Ja. Nog steeds door aan trainen. En ja, straks begint Australië weer. En daar is het weer lekker warm. Ja. Zin in? Ja, zeker wel. Hoeveel uur per dag train jij? Wel 4-5 uur per dag. Wow. Ja. En jij? Ik 8 uur in de week. 8 uur in de week? Oeh, dat is, dan moet je nog even een paar uurtjes erbij. En hoe lang ben jij al aan het tennissen? Bijna 4 jaar. 4 jaar. En hoe oud ben je? 11. 11. Dus, en hoe oud was jij toen jij begon? Toen ik begon met tennis was ik denk 5. En ja, maar dan begon ik ook met een paar uurtjes natuurlijk. En na school ben ik echt meer gaan tennissen. Er is dus hoop. Ja. Want wat is jouw wens nou precies? Nou, ik wil ook op heel hoog niveau gaan tennissen. En ik wil een paar tips. En ik wil leren hoe je een goede dropshot moet slaan. Een goede dropshot? Oh, dat is zo'n mietersballetje net over het net heen, toch? Ja, ja. Dat is zeker een lastige bal, ja. Ja, wat is nou de techniek achter het dropshot? Nou, eigenlijk is het belangrijkste dat de tegenstander niet ziet dat je hem slaat. Want ja, dat is eigenlijk het belangrijkste van het dropshot. Een soort schijnbeweging maken? Ja, dat je niet ziet dat je hem kort slaat. En dan toch kort komt, waardoor de tegenstander ja, eigenlijk op de verkeerde been wordt gezet. Lekker kort door de bocht. Zullen we het gewoon gaan proberen? Ja. Wij hebben namelijk speciaal buiten een prachtig tenniscourt aangelegd. Dus je gaat nu naar buiten toe. Je pakt je racket. Er staan allemaal ballen. Er is een net. Alles is geregeld. We hebben de beste tennisser van de wereld zo'n beetje voor je. Kortom, jouw wens gaat in vervulling. Dankjewel. Zullen we zo eens even gaan kijken hoe het gaat? Ja. Heel veel succes. Succes met trainen. En tot zometeen. Ja. Groot applaus voor Arangska van Shaima. Lekker balletje slaan. Heel swing. Nog helemaal door. Je bent goed opgeladen, jij. Ja. Zo. Wat zeg je? Borstels, weet je wat? 1, 2, hopse, flopse, flopse. Is die dan? Maar het wordt nog veel gekker. Hou je het nog? Ja. Als we flauw valt, moet je er even opvangen, hè? Want vertel maar, want jij staat hier, ja, eigenlijk... Ik sta hier buiten en Shaima die wilde privé tennisles krijgen van Arangska Rus. Nou, ze zijn op dit moment druk bezig. Ik ben benieuwd hoe het gaat met de dropshot, want die wilde je graag leren, toch? Shaima, ik kom even naar je toe. Hoe gaat het? Goed. Kijk eens even. Wauw, dit heb je inderdaad vaker gedaan. Ja. Pas op hoor. Oeh, bijna voor de cameraman zijn knar. Even stoppen. Een eerste indruk. Kan ze het een beetje? Ja, heel goed. Ja, kan ze het een beetje aardig? Heel goed. Wat goed, hé. En die dropshot, daar ben ik wel benieuwd naar. Heb je er een beetje op geoefend? Ja. Je ziet er trouwens prachtig goois uit. Dankjewel. Je mooie zonnecap. We hebben wel geen zon, maar hij staat je goed. Dankjewel. De dropshot, dat wilden we namelijk graag leren. Arangska,
Is die een beetje geoefend? Ja, gaat steeds beter. In de rally geoefend en dat ik ze aangooi. En ja, ik moet zeggen dat het wel goed doet toch? Oké, nou, dan heb ik het volgende voorstel. Ik heb hier de dropshot droppot. Ja? Nou is de bedoeling dat jullie gaan dropshotten. En degene die als eerste een dropshot in de dropshot droppot maakt, die heeft gewonnen. Vragen? Geen vragen? Service to Mrs. Russ. In het net. Net. Oeh, bijna. Het komt in de buurt. Ik ga een klein beetje helpen, ja. Dan komt hij. En. Oh, nog eentje. Nog eentje. Hij zat erin. Hij stuitte er weer uit, maar het is je gelukt. Een groot applaus in de studio en thuis, alle kijkers thuis. Baza, kom er nog even bij. Shamma, kom er ook even bij. Een dropshot in de droppot. Ja. Het is gelukt. Ja. Dat betekent dat de droppot voor jou is. Alsjeblieft. Je eerste echte grote overwinning op het BCT-koord. Ik ben heel blij. Wil je nog mensen bedanken? Rus, heel erg. Ja, Rus heel erg. Heeft ze talent? Ja, zeker wel. Ik kon gewoon goed met de tennis. En ik denk dat ze erop zat als ze het elke dag wat meer oefent, ook steeds beter gaat worden. Ik vond hem al hartstikke goed. Gewoon lekker blijven oefenen. Ja. En straks misschien over een aantal jaar 4 uur per dag. Dan zien we jou ooit een keer op centercourt terug. Ik hoop het wel. Maar nu eerst een dropje voor Rus. Een dropje voor jou. En ik neem er zelf ook eentje. Ik stond hem gewoon lekker in je mond. Zo, een groot applaus voor jullie kampioenen.